Heel hartelijk welkom allemaal bij een nieuwe Ziggo E-Battle Beat the Champion. De serie waarin Ajaxiden het opnemen tegen onze e-sport kampioen Dani Hagebeuk. Vandaag geen Siem de Jong in deze uitzending, die zagen we wel bij Ajax Inside. Wel naast mij in de stoel Deens supertalent Victor Jansen. Jansen sounds right, right? That's right. That's the right pronunciation. Niet Jansen jongens, Victor Jansen. Dus doe dat nooit meer verkeerd. 17 jaar oud, kwam over van FC Kopenhagen. En is hier nu net een paar weken eigenlijk in Amsterdam. Speelt zijn eerste seizoen nu bij Ajax onder 19 in de ploeg van John Heitinga. Die we al eerder in deze show zagen. Victor, have you seen John play against me? Yeah, I saw the game. He lost 8-1. so I hope that I can do better than him. You should do better. What do you think? What's your strategy going to be against Dani? I was thinking a little about going defending. Defending? Yeah. Try to don't concede a goal too early, but I'll keep it a secret. All right, but you're like an attacking player, right? Because your positions on the pitch are attacking midfielder and maybe even one of the attackers. Yeah. What about that? Yeah, I prefer to play in the midfield. Yeah. But I can also play at the wing. Yeah. Yeah, I heard Mark Overmars say that he couldn't tell if you were right or left footed. Yeah. It's all just the same? It's the same quality? Yeah, I was born with it. All my life it's been the same. It's completely the same, yeah. Right and left. So yeah, it's a great ability to have. I can go both ways and shoot with. That's great, man. I can't wait to see you perform the left and the right foot in Young Ajax and later on, of course, in Ajax 1. That's what we hope. I wish you all the best of luck. Let's see the leaderboard. We gaan even kijken naar de stand van dit moment. De stand bij Beat the Champion. En we zien daar natuurlijk bovenaan nog steeds Zian Fleming, althans nog steeds. Daar staat hij eigenlijk pas sinds deze aflevering, want hij was de laatste die het opnam tegen Dani. Je ziet het 1-2. Als je die video nog niet hebt gezien, kijk die terug. Zian maakte heel laat in de wedstrijd, echt zelf in de laatste minuut, 1-1, maar kreeg toch nog de 2-1 om de oren. Zian Fleming dus zijn eerste tegendoelpunt ook pas in de 76e minuut. Joël Veldman ging er met 3-0 af. Kai Sierhuis 1-5. En John Heitinga, Victor zei het net al eventjes, dat werd 8-1 voor Dani. Dat was trouwens de enige wedstrijd die ik speelde. Maar goed, de Beat the Champion. De champion is Dani. En Victor Jansen gaat het nu opnemen tegen Dani. We gaan kijken naar zijn verdedigende kwaliteiten. Interviewtje was in het Engels. Als gezegd, Victor is net een paar weken hier in Nederland. Zit in een gastgezin. Woont in Geuzeveld. Vlak bij de familie Nouri. Vertelde hij me zojuist eventjes. Bijzonder. Goede ouders, zegt hij. En hij begint zich steeds meer op zijn plek te voelen in Amsterdam. Is dus volledig tweebenig. Daar werd hij mee geboren, gaf hij aan. Links en rechts, net zo sterk. Het maakt hem echt niet uit. Kan als aanvallende middenvelder spelen of als buitenspeler. En we zien hem hier toch ook, net als Dani, in een 4-1-2-1-2 systeem aan de start verschijnen. Kijken of hij ook dezelfde spelers kiest. Ik zie Victor volgens mij voor Younes kiezen. Achter op dit moment Neres en Dolberg. Maar er gaan misschien nog wel wat veranderingen komen. Beide heren druk bezig met die omzettingen. En Victor meteen al goed gefocust. Heeft er zin in, gaf hij al aan. Heeft er zin in om te kijken of hij zich kan meten met Dani. Gaat weliswaar een misschien wat verdedigende tactiek inzetten. Maar dat wil natuurlijk niet zeggen dat hij gewoon voor een doelpunt gaat. Want aanvallend als hij is, wil hij altijd scoren. Ziyech, bij beide heren links op het middenveld. Victor is er klaar voor. Dani met de laatste aanpassingen. Younes achter Kluivert en Dolberg daar. Bij Victor Jansen heb ik de volledige opstelling nu niet helemaal kunnen zien. Maar beide dus met die 4-4-2 formatie en die smalle ruit op het middenveld. Dani speelt in de thuisstudio, dus de handen worden geschud. Dani dus versus Victor Jansen, 17 jaar oud. Kwam dus over van FC Kopenhagen afgelopen zomer. En speelt nu in Ajax onder 19, de voormalige Ajax A1 onder John Heitinga. Die is zijn coach. En Victor trapt hier af met toch echt Neres en Kasper Dolberg in de punt van de aanval. Met z'n tweeën. En daarachter denk ik dat hij toch voor Younes heeft gekozen. Hier het eerste balverliesje. Dani met de overname, maar Victor Jansen meteen verdedigend sterk, zoals hij van tevoren aangaf. Hij rovert de bal en is hier in balbezit aan de rechterkant met Joël Veldman. Hier is dan ook voor Dani in balbezit met Schöne en Dolberg. De twee andere Denen op dit moment actief bij Ajax.
Kluivert, prachtige paas. Schöne wordt het dan al heel snel 1-0. Nee, schotje verlangs. Ik denk dat Dani daar niet tevreden mee is met dat schot. Het kan haast niet anders. Het was een slap schot en een schot dat een meter voorlangs ging. Daar zal hij meer van hebben verwacht. Maar Dani, die al snel de controle lijkt te hebben gepakt. Dit was een eerste kans die we al veel eerder in de wedstrijd zagen dan vorige week tegen Zian Fleming. Toen had Dani gek genoeg lange tijd eigenlijk aanvallend niet zo heel veel in te brengen. Nu is hij toch alweer heel erg gevaarlijk. Een spel dat we van hem kennen. Dat hij vol met 4-5 man tegelijk je 16 in komt. En die bal laat gaan. Maar hier breekt Victor Jensen uit met zijn landgenoot Casper Dolberg. Naar binnen, goed verdedigd door Viergever in dat thuistenu van Dani. En Dani die meteen bouwt aan een nieuwe aanval. Het spel golft op en neer op dit moment. Goed verdedigd door Veldman. Victor Jensen houdt voorlopig stand en houdt het in elk geval al langer vol met dat eerste tegendoelpunt dan bijvoorbeeld Kai Sierhuis. Hoekschop Dani, zweethandjes. En Victor Jensen erg gefocust. Younes. Met de beweging. Wordt naar buiten gedrongen. Paas naar Dolberg. Die komt de 16 in, maar goed verdedigd door Joël Veldman. Dani, heb je het idee dat Victor inderdaad verdedigend staat opgesteld? Ja, zeker. Als ik in aanval ben, dan is meteen iedereen erop, achter. Zoals hier ook alweer. Van de Beek. Daar ging Neres eventjes. Van de Beek van de bal gelopen. Ingooi voor Dani. Met zijn Donny van de Beek en Lasse Schöne. Twee dezelfde formaties dus. Het moet echt een soort schaakspel gaan worden daar op dat middenveld. Druk bezet allebei met 4 man op dat middenveld. Hier is Kluivert met Dolberg. Dolberg, dit is goed. Kluivert weer terug naar Dolberg. Dit is een schitterende avond door de as van het veld en het is 1-0. Eerste doelpunt ligt erin. Victor lacht. What a goal, Victor. You could do nothing about this. Ah, there's nothing to do. Casper Dolberg, you know him very well, or? I talked with him a couple of times. All right. He's slightly older than you, of course. Yeah. Doelpunt dus van Casper Dolberg in, ik denk, de 17e minuut. Ja, als Victor de schade beperkt weet te houden, dan kan hij alsnog wel op een mooie eindklassering komen. Volgens mij kreeg ook Joël Veldman zijn eerste tegendoelpunt al iets eerder in de wedstrijd. Oeh, dit worden wel gevaarlijke taferelen op deze manier. Maar in de opbouw lijkt Victor Jensen alles onder controle te hebben. Prachtige aanval is dit zelfs. Heel goede opbouw, maar hier rond de middenlijn zegt Dani dan toch tot hier en niet verder. En dan is daar meteen die dreiging. Dijks. Younes. Nee, die volgens mij meestal toch voor Sinkgraaf en Oostbien in de backpositie, maar nu voor het eerst dus Mitchell Dijks opgesteld. Ik heb hem het althans nog niet vaak zien doen. Dijks die dus zichzelf helemaal terugknokte bij Ajax. En nu gewoon weer in de basis opgesteld staat. Dus ook bij Dani. Dit is twee keer toe een gevaarlijk moment voor Victor. Maar hij krijgt zijn bal net niet achter de verdediging van Dani. Niet lekker in de loop bij die twee spitsen. Dit is een goede paas op Ziyech. Doorzien. Dus we zijn met eerste half uur doorgekomen. Althans, is Victor hem zonder al te veel kleerscheur doorgekomen. De 1-0 ligt erin. Maar het gaat toch ook weer niet slecht voor die aankoop bij Ajax. Die 17-jarige Deen. Die al van alle kanten lof kreeg. En het is hier toch wel 2-0. Ja, wel 2-0. En wie maakt het dan uiteindelijk? Kluivert. Het is Justin Kluivert. Ik heb trouwens Dijks er nu in omdat dat er sinds nu een update is. Vorig jaar stond hij er niet bij. Aha. Kies je dan toch voor de lengte van Dijks? Ja, meer kracht. Meer kracht. Nou, het is een beetje hetzelfde, maar kracht is belangrijk. Oké. Aanvallend Sinkgraven waarschijnlijk wat beter. Dat wel. 2-0. Dan toch al iets te vroeg. Zal Victor niet blij mee zijn. En dan moet hij misschien iets af gaan wijken van zijn defensieve instelling. Gaf van tevoren aan dat hij strategisch wat verdedigend wilde gaan spelen. Dit lijkt me een overtreding. Nee, mag door. Zie je. Younes, Schöne, goed gecombineerd. En dan blijft die trein van Dani maar razen. Als die eenmaal op gang is, als die eenmaal die eerste goal erin heeft liggen, dan is hij vaak niet meer te stuiten. Wat een combinatie is dit, zegt tussen Kluivert en Ziyech. Ik hou de tel niet meer bij hoe vaak ze elkaar de bal toespeelden. Wat paniek. Maar hier komt Victor Jensen wel uit, denk ik. Gevaarlijk door die as van het veld allemaal, maar hij komt er nu goed uit. Veldman aan de rechterkant.
Daar is ook Dolberg op rechts en die krijgt hem hier in de voeten. Nee, ingooi is wel voor Victor Jensen. Die nog heel even de tijd heeft om misschien voor rust de aansluitingstreffer aan te tekenen. Heeft nog geen echt goed doel gehad. Brak wel een aantal keer gevaarlijk uit. Maar kijkt dus wel al tegen die 2-0 achterstand aan. Hij moet dan op een gegeven moment... ja, of toch weer voor die aanval gaan. Toch naar de 2-1 zoeken. Dan zou je op een tweede plek komen achter Zion Fleming. Of die schade beperkt houden en zorgen dat je niet, net als bijvoorbeeld Kai Sierhuis, tegen een nederlaag van 4 doelpunten verschil aanloopt. Hier zit wat in. 4-3 als hij opschiet. Maar de paas van Schöne onderschept. En dan is dat gevaar toch weer geweken. Onana. De Ligt. Namens Dani is dit. Schöne, Dolberg, goed om zijn man heen. Schöne, Kluivert. Goeie aanval van Dani. Komt deze paas aan. Schöne met het voetje er tegenaan. Dat was Younes overigens. Moeilijk uit elkaar te halen, die twee. Allebei klein. Donker kapsel. Kluivert, dit is Neres trouwens. Ook die lijken in de game redelijk veel op elkaar. Maar Victor Jensen speelt natuurlijk zonder Kluivert. Maar juist met Neres in de spits. Dat is een keuze. Die ze allebei... net anders hebben laten uitpakken. Doelpunt. De zure tijd van de eerste helft. 3-2. Die paas is precies op aan. Kluivert, maar geweldig verdedigd door viergever. Dat doet Victor Jensen dan goed. Ja, Victor, your analysis please. How's it going? Nah, I didn't have a chance yet. But it's okay. It's okay. Defending. Nah, I have to improve. Any changes? Yeah. Change of formation? No. No. I just put Kluivert in. Players. What will you do? Kluivert in instead of Neres. All right. And Klaasjan instead of Dolberg. All right. Just some fresh blood. Up front, yeah. They have to score. You need to score. Or should you think like, I should keep it 2-0? I will go for the goal. You'll go for the goal? I'll go for the goal. All right, that's great. We like that. We love to see that as Ajax. Support just as well. Victor Jensen gaat dus voor het doelpunt. Gaat niet gokken. Gaat niet de schade op werk houden. Gaat voor het doelpunt. Wil die 2-1 maken. Wil zich toch boven het klassement nesten. Dan zal hij weten dat het moeilijk wordt. Heeft dus Huntelaar gebracht voor het doelpunt. Voor de rest. Niet echt een verschil in speelwijze. Dus voor van de eerste helft. In die zin dat hij zelf Jensen dus in de uitenu spelend. Singa. Oef, van de bal gelopen. En dan is hier De Ligt voor Dani. Huntelaar, ook daar in de ploeg gekomen. Huntelaar wil naar zijn rechter. Paast, krijgt hem weer terug. Goede combinatie is dit. Weer Huntelaar van de Beek. Wie haalt er een keer aan? Ook Huntelaar hier niet. Maar dit is dan wel een aanval die geweldig doorloopt. Het schot is dan misschien net op een ongelukkig moment gekozen. Maar dit was wel weer een... Daniaanse aanval, om het zo maar te zeggen. Een typische Dani-aanval. Bijna niet te verdedigen. Ja, Zion Fleming verdedigde uitstekend vorige week. Gaf heel weinig weg. Uiteindelijk moest hij toch 2 keer capituleren. 2 doelpunten gaf hij weg. Maar wat zag het er lang naar uit dat Zion Fleming met minstens een gelijkspel weg ging komen. Oh, dit is een grote kans zeg. Bal viel zomaar voor de voeten van invaller Huntelaar. Maar met weinig kracht die bal ingebracht. En dus een simpele redding uiteindelijk voor Onana. Maar Victor Jensen laat toch al meer zien in dit eerste kwartier in de tweede helft dan dat hij in de eerste helft deed. Misschien de schroom van zich afgegooid. Misschien wel spanning kwijt. Dat gaan we hem achteraf vragen. Maar lijkt toch wat beter in de wedstrijd te komen. Vrije trap Dani, buitenspel was het. Ik ben benieuwd hoe deze wedstrijd zich nu gaat ontvouwen. Gaat die 2-1 vallen, dan kunnen we misschien nog wel een hele leuke slotfase gaan zien. Valt die 3-0, dan wordt het toch nog pijnlijk. Leek wel een schwalbe. Ah, that's good. That's alright. Yeah. Leek een schwalbe bij Dani? Of niet? It looked like my second player felt of my first player. Maar het was toch echt een overtreding?
Dijks naar links, gaat hij halen? Nee. Dribbelt dan misschien iets te lang door. En dan ligt er misschien wel ruimte voor Victor Jansen in de omschakeling. Huntelaar, sterk, goed. Die L2-button gebruikt om de bal af te schermen. Huntelaar, achterlijn gehaald. Voorzet is ook niet onaardig, zo leek het. Maar Schöne stond precies goed opgesteld. Was het Schöne? Ik durf het nu niet meer te zeggen. Maar het leek Schöne die hier in elk geval nu ook weer aan de basis staat van een nieuwe aanval voor Dani. Neres van de Beek. Daar lag op links ruimte. Maar net op tijd weer de voet ervoor gezet door zeker wel Schöne. Younes Kluivert. Ah, toch weer buitenspel. Heeft dat dan met instructies te maken dat de spelers te snel achter die laatste linie lopen? Of is het net onhandige timing van Victor? Of misschien wel goed stapwerk van Dani. Dani die hier weer de 16 in komt. Kluivert kan schieten met links, maar wil terug. Of wat wil hij? Niet duidelijk. Doeltrap Onana. 20 minuten te spelen nog. Ja, en natuurlijk is 2-0 helemaal niet zo'n slecht resultaat. Met 2-0 komt Victor toch gewoon op een tweede plek voorlopig in het klassement. En houdt hij Joël Veldman, Kai Sierhuis en John Heitinga allemaal achter zich. Dat Sian Fleming ook na deze aflevering nog bovenaan staat. Ja, dat is toch helemaal niet zo'n verrassing. Want ik moet het nog maar zien wie het überhaupt beter gaat doen dan Sian Fleming. Hield het al 76 minuten vol voordat dat eerste doelpunt viel. En diep, diep in blessuretijd werd het pas 2-1 voor Dani. Viergever. Sinkgraven, Ziyech. Zit er dan nog wat in? Zit er een doelpunt in voor de aanvallend ingestelde Deen? Wie weet, Dani heeft toch ook minder klaar gespeeld in de tweede helft dan in de eerste. Misschien een klein beetje verslapping, verzadiging, ruime voorsprong. Dit is een goede onderschepping, maar overtreding dan toch weer gezien door de scheidsrechter. Ja, nog steeds geen echt schot gelost staat daar in de statistieken. Dat kansje voor Huntelaar was dus blijkbaar geen echt schot. Dit is, lijkt mij weer een goede tackle, maar toch blijkbaar weer eerst de man gespeeld. What was that, Victor? I don't know. Was it a foul? No, definitely. Oh. They don't like you. He bought the ref. Scheidsrechter omgekocht, zegt Victor Jensen. De licht. Gevaarlijke situatie weer, maar dit is dan toch weer goed verdedigd hoor. Victor Jensen, kan die nog iets? Younes van de bal gelopen. Het is even hotse klotse voetbal. Hier zit misschien wat in nu met Younes. En Huntelaar op links helemaal vrij. Dit is Kluivert. Met Dijks. Goed verdedigd, maar veel man van Victor Jensen die nu aanvallend ingesteld staan. Younes voor de goal was Huntelaar. Maar de voorzet net achter de man gekomen. Huntelaar, hier is hij nog steeds. Bal op Sinkgraven, die wordt van de bal gelopen. En dus het gevaar geweken. En dan kan Dani juist weer op jacht naar zijn derde doelpunt. Neres. Aan de rand van de 16. Goeie bewegingen, de fake pass en dan de dragback naar achter. Ziyech bereikt Schöne, terug op Ziyech en dan dit. Het is geweldig gespeeld, wat een aanval zeg. Schot is dan net over van Justin Kluivert, de maker van de 2-0. Had de 3-0 op zijn schoen. Maar zijn tweede doelpunt van de wedstrijd blijft dus uit. Aan de andere kant, Younes. Victor die toch wel echt woord houdt, wil echt op jacht gaan naar die 2-1. Maar het zit er allemaal net niet in, zo lijkt het. Heeft nog 2 minuten de tijd, zuivere speeltijd. En dan krijgen we natuurlijk ook nog wat blessuretijd. Maar de haast is voelbaar. Victor moet opschieten. Wil die nog in aanmerking komen voor een doelpunt? Viergever. Toch zit hij er ontspannen bij, Victor. Lekker achterover. Lijkt zich niet al te druk te maken. Hebben we weer zo'n stoïcijnse Deen in huis gehaald met Victor Jensen. Het lijkt erop. Van de Beek. Schöne. Schöne nog steeds in balbezit. 3 minuten blessuretijd zijn ingegaan. En hier blijft hij nogmaals in balbezit. Maar dan is hij hem toch kwijt. En dan denk ik dat Victor Jensen het moet doen met een 2-0 nederlaag. Ingooi nog voor Dani. Het zal een van de laatste wapenfeiten zijn. Ingooi Neres. Huntelaar, Schöne. Komt er dan nog een grote kans aan voor de man uit Amersfoort. Hoekschop. De kerstverse Nederlands kampioen. Winnaar van de allereerste Eredivisie ooit. Het is geen schande dat je van deze Dani verliest. Uiteraard niet. En dan wordt het toch nog op heel lullige wijze 3-0. En dat kan dan natuurlijk ook gevolgen gaan hebben voor zijn eindklassering. Ik denk dat het voor nu niet veel uitmaakt. Want Joël Veldman moest denk ik eerder dan Victor een tegendoelpunt. En Veldman scoort. Het is ook Veldman met het doelpunt. Het is Veldman zelf met het doelpunt. Nou, dat zal Joël zelf leuk vinden.
Ik denk dat Victor alsnog op de tweede plek zal staan in de eindklassering. Die wil ik er straks nog wel even bij zien. En Victor mag hierheen komen voor een reactie. Victor, you can come and sit next to me to analyze this game. Terwijl Daniel ons nog even door de hoogtepunten neemt. Daar zagen we zojuist die 1-0. Hier was de 2-0 van Kluivert in de maak. Ook weer een goede combinatie door de as van het veld. En dat allerlaatste doelpunt dus. Oh, Daniel neemt ons eerst mee nog naar die gemiste kans. Dit was een mooie aanval. Kluivert met de 3-0 op zijn schoen. Schot over. En hier de goal van Veldman. Weer de beweging in de 16 in. Dat gecombineerd door, door het 16 meter gebied. Zo lastig te verdedigen. En de aanvoerder van Ajax, Joël Veldman, dus met het doelpunt. Victor, yeah. Tell me about your feelings now after this game. A little bit disappointed with the last goal in the last minute. I think 2-0, then I would have been happy with the result. But 3-0, well deserved. I didn't have big chances, so it's okay. What's better? Is his defense better, or do you think his attack is so hard to defend? His attack. When he passes the ball between his midfielders, it's almost impossible to defend against. So. Yeah, it's impressive play. It's impressive play. Were you nervous before this game? Were you nervous in the first half? Yeah, I was a little bit nervous in the beginning. I was a little bit surprised about how good he was. Yeah. So still surprised. Yeah, still surprised. He's the best player we have in the moment. Really good. I think you did really well. I think 3-0, you shouldn't even be ashamed or whatever. No. I think many players lost more than 3-0. Also here at Ajax, but also in the Dutch league, many pro players lose more than 3 goals to Dani. So you don't have to be ashamed. I think you're still at the second place right now. I think because your first goal was later than the goal Veldman had to take. I'm not sure, Dani, wat denk jij? Was Veldman's eerste doelpunt eerder? Veldman's first goal was 5th minute, I guess. 5th zelf. Yeah. I think you're still second place right now. So okay. We'll see where it gets you at the end of the season. Yes. Victor, thank you so much. You're welcome. I hope you had fun. Yeah, it was nice to be here. And we'll definitely see you again. And we hope to see you in Ajax 1 as soon as possible, of course. Best of luck here. Thank you. Jullie allemaal heel erg bedankt voor het kijken. Daniel natuurlijk bedankt voor het spelen. En we zien jullie hopelijk de volgende keer weer bij de Ziggo E-Battle. Beat the Champion. Dankjewel. Vergeet je niet even te abonneren hier op het YouTube-kanaal van Ajax. Tot de volgende keer. Adios. Ciao. What's ciao in Danish? Wie ziens. Wie ziens? Wie ziens.